In Burgum wordt de laatste handlijn aan het zombed terug voorzitter Hans Helmholt. Het voldoet nu aan alle eersken, is 23 meter breed op de breedste plakken en is dus klaar voor het NK eind augustus. Maar sneeuwen weer dus de eerste wedstrijd en daarin ook de nieuwe meetapparatuur. Met deze stokken wordt de afstand inlezen met een laserapparaat en kan voortaan worden hoe ver het is. De wedstrijd in Burgum wie in onder prachtige omstandigheden qua waar en ook qua publiek die toch in grote getallen onderdraafden. En zo werkt het dan, de prik wordt plaatst, er wordt meten via het lasersysteem en via de headphones wordt dan aan de meter strooien wat er op het scorebord komen moet. Dan de wedstrijd bij de vrouwen. We zorgen hier Alland Vlieger uit Kolmerpomp in actie. En die docht hele goede zaken, want in deze wedstrijd komt ze daar 14 meter in. Het zorgt ervoor dat zij de volgende wedstrijd starten bij in de leaderstrui. Maar de wedstrijd is nog net die vanzelfs, want er is nog een finale. En de dijtitel die gaat naar Anna-Jet Leyenaar met 14 meter 29. En dan maken we een stapje naar de categorie jongens. En daarin een debutant. Hij komt uit Jutriep, heet Hans Ulgo de Boer en zorgt voor een sensatie. Hij springt 4 keer een persoonlijk record, maar als hoogste 15 meter en 28 centimeter. En hij debuteert dus met een titel. De junioren dan. Hier de regerend Fries kampioen Jacob Scarion. Vlien hier won hij de openingswedstrijd in Burgum en ook hier zulde dat kunstje herheljen. Het is centimeter 42 en dat is genoeg voor de leaderstrui voor de volgende wedstrijd. De grote vraag is dan ook vanzelfs, wat doen de senioren? We zien hier in actie Rijn van der Wal van Parageer. In de allereerste ronde docht hij voort al een gooi naar de hoogste plakken. Centimeter 80 is op dat stuit de lerende positie. In die topklasse ontbreekt Hannes Carrion vanwege studieverplichtingen. Maar we zien hier Henk Skiewink. Hij werkt in Sint-Wurg in Ljouwert, traint wat in het fitnesscentrum en dat docht vertuten, want hij komt hier op 18 meter 59. En dat is een heel aardig begin van het seizoen. Het is ook een afstand die te beljeppen is door oorleppers, maar net zomaar even. Bart Helmholt weigert dit keer te volle. Hij zal met centimeter 60 als 5e in de finale ronde komen. En in die finale moet hem nog plaatsen Theo's Hopma. Van eerst hem. Hij had nog 1 kans, dan moet het nou barren. En het ziet er goed uit, het wordt goed. Het wordt 18 meter 6. Hij pakt het tweede plak en ik gaat als tweede de finale in. En in die finale is er maar 1 doel. Verder als Henk Skiewink. En Bart Helmholt die wil zo graag op zijn thuisbatten wat zien letten. En ja, het gaat je wat te vlug, het gaat net soepel. Het is wel over de 18 meter tredje, maar het is te min. En hij moet dus de eerste wedstrijd van het seizoen rennen letten. Isbrand Galema, ook iemand die het over die 1859 heen ken. En dat ziet er ook wel aardig uit, maar weer te vlug. Het laatste eindje, 1824. Ja, meer dan een tweede plak zit er deze keer net in voor Isbrand. En dat betekent dat de verrassende winnaar van de openingswedstrijd Henk Skiewink is. Henk Skiewink uit Ljouwert. Hij deelt dus het eerste tikje uit aan de concurrentie. Toen ik het op het programmaboekje zei dat ik als eerste moest springen. Ik denk, nou ja, eerste wedstrijd, eerste sprong. Ik denk, dan mag ik hem hier breken. Nou ja, de eerste ronde wat aantasten iedereen. Maar die tweede ronde, ja, toen zet ik dus die 18 meter del. En ik kon wel merken aan hem oren dat het op een of andere manier, het kakt het veel wat in of zo. Hele paard. Dus protte wietsprongen in, protte skevik. Dat ja, ik joeg inderdaad wel een tikje bij. Henk Skiewink krijgt de felicitaties. Bart Helmholt is dus net onverslaanbaar. Nee, het was slecht goed. Tenminste, van mezelf het gewoon, ja, weer technisch gewoon net goed. En de insprongen, ik liet eigenlijk alle insprongen liet ik wat rennen. En dat is mijn wapen normaal en daar moet ik het van hebben. En ja, als het dan zo begint te knoeien, ja, dan kun ik wel ophouden.